Wil je een scooter kopen, dan kun je die op verschillende manieren betalen. Zo kun je bijvoorbeeld kiezen voor Ideal, bankoverschrijving, maar je kunt hem ook leasen. Leasen wil zeggen dat je hem in termijnen betaalt. En dat werkt als volgt. Je kiest een scooter uit, die jij mooi vindt. En die kun je verder aankleden naar smaak. Heb je dat gedaan, dan scroll je iets naar beneden en ga je naar de knop direct leasen. Hier zie je al een maandbedrag staan, maar wil je weten wat dat per maand kost, dan heb je hier een leasetabel. Hier staat het bedrag aan de linkerkant. Dat is de prijs van de aangeklede scooter en hier heb je een overzicht wat het kost bij 12 maanden, 18 maanden, 24 maanden enzovoort. Hier vind je de leasebedragen terug. Vervolgens kun je omhoog scrollen en op de knop direct leasen klikken. Hier wordt even een samenstelling gemaakt van hoe jij de scooter hebt samengesteld en wat je op het punt staat te bestellen. Rechts vind je de knop door naar leasen. Daar klik je op. Als eerst kies je even of je de scooter wil laten bezorgen of dat je hem zelf komt afhalen. Nou, hier kiezen we even voor het thuis laten bezorgen. En vervolgens kunnen we bovenin de naam, adres, plaats enzovoort invullen. Heb je alles ingevuld, dan kun je op de knop door naar leasen klikken. Hier kun je kiezen voor betalen via Tinka of lease via Scooterflex. In dit geval laten we hem even op Tinka staan. Je scrolt wat naar beneden. Hier hebben we de algemene voorwaarden, die mag je doorlezen. Ben je akkoord, plaats je een vinkje en dan gaan we door naar de scooter leasen. Op dit moment komen we op de website van Tinka terecht. Hier kunnen we ons e-mailadres invullen en de bank. Vervolgens klik je op de knop verder. Zodoende kom je op de website van je eigen bank terecht. Hier kun je een QR-code scannen met je mobiel. Gebruik daarvoor de bank-app op jouw mobiel. Zodoende kan de leasemaatschappij beoordelen via iDIN of er inkomsten zijn, wat je uitgaven zijn en of er voldoende overblijft om jouw scooter per maand te betalen. Hoe lang het duurt om jouw leaseaanvraag te beoordelen, dat hangt af van je persoonlijke financiële situatie. Het kan zijn dat je direct een goedkeuring krijgt. Het kan zijn dat je 1 à 2 dagen moet wachten, maar het kan ook zijn dat ze nog wat aanvullende informatie van jou willen hebben. Mocht je leaseaanvraag afgekeurd worden, dan is er nog niks aan de hand, want wij hebben nog een leasemaatschappij waar je uit kunt kiezen. Mocht dat ook niet lukken, dan hebben wij nog andere opties voor jou. Zo kun je kiezen voor in 3 betalen, dat wil zeggen dat je hem in 3 termijnen kunt betalen, of je doet een aanbetaling. Zo kun je de scooter kopen voor de aanbiedingsprijs. Aangezien er een levertijd op zit, heb je toch nog even tijd om te sparen en dan kun je alsnog de scooter kopen. Dit was de video over de lease-uitleg. Mocht je er toch niet uitkomen, neem dan gerust contact met ons op.